je paard, dat is een nieuw begrip. Zo'n blijheid, zo breed geluk, want mij won met stip. We moeten nog wat trainen met het hek, maar dat komt met onze trek. Maandag springen in de wei en Tex werd enthousiast. Lindsay was haar beugels kwijt, werd door een sprong verrast. Stellen spelen geen probleem, we winnen met gemak. Klussen doen we ook erbij voor plus in onze zak. En toch is de strafpunt minder fijn. Wacht maar af totdat wij winnaar zijn. Wij doen wat anders dan de JT. Rijden voorop met kompas mee. Trek doet gewoon wat het graag wil. Dat is nu net het verschil. Dinsdag maakten wij een tocht, die duurt de hele dag. Halter knopen bij Frank thuis, gepaard met veel gelach. S'avonds tijd voor de spooktocht, zorg voor een hoop gegil. 40 wilde een dat paard bij tegen schoppen wil. Hanneke steeg op en ook weer af, wat ons in het strafpuntje gaf. Sneuvelheupel, je kent het wel, daar gebeurt altijd wel wat. Ami bokte bovenaan, zodat Esther ernaast zat. In galop langs het kanaal, ja dat ging best wel snel. Daarna pauze in de zon, Urano werd onwel. Hij kon gelukkig toch weer met ons mee. Dus zeker hoeven niet op JT. Zij doen wat anders dan de JT. Ze rijden voorop met kompas mee. Zij doet gewoon wat het graag wil. Dat is nu net het verschil. Bij de rustweg in de stuurboom, de familie Mug. Ze staken ons echt overal, vooral ook extra's. Donderdag heel vroeg opvast, om 5:30 uit bed. Om niet te verslapen werden 8 wekkers gezet. De danskrant die kwam er gauw weer aan. Toen dacht ik, laat ik achteruit gaan. Een filmpje van de Holterweg, die kennen we wel hoor. De ijshoop ging er vast vooruit en filmde ons van voor. Een lekker pannenkoekenmaal bracht ons weer in balans. Dat gaf weer nieuwe energie voor de avond bij man. Hanneke was dooruit gegaan en kon de laatste dag niet meer aan. We hebben gelachen, we hebben gereed, we zijn gevallen, we hebben gefeest. We gingen met z'n allen voor de strijd. Wij zijn één qua gezelligheid. Trek wat anders dan de